Hallo allemaal, dit is weer de 5e uitzending van het Paparazzi Journaal. Helaas voor de dames, maar de eerappel heeft getekend en ligt nu vast. Proficiat voor hem en zijn vrouwtje Steve. Bernie Memphis en zijn vrouwtje Simone zien een verwachting. Och, hun wensen weer een prettige zwangerschap. En Simone, shake it mama. Juichkoor de kindercup gezien op zoek naar nieuwe leden. Dit koor bestaat uit kinderen vanaf 6 jaar en ze zingen alleen in het dialect. En ze repeteren 1 keer in de 2 weken een Dalof. Jackie Bagge, wel even dat wil ik zeggen, is 15 september begonnen aan Jackie's Schatkaart. De eerste ronde is al helaas voorbij, maar hou ze in de site maar goed in de gaten. Ook heeft Jackie een oproep gedaan voor zijn muziekboutique. Artiesten kunnen zich aanmelden en dan een testje komen drinken, een interviewje en dan een liedje zingen. Kijk maar op zijn site of op YouTube. Web je avontuur in Ahoy is geweest. En aan de berichten te huren en te lezen worden een super feest. Hey, een paar foto's. Met groot niet te betalen. Geen diamant, geen zoveel licht moet stralen. Dicht te bezitten en dicht te beschermen. Zal nog een dag. Mishmash wint de 32e geleidsvaste lavasleetjes concours met Kom maar naar binnen. Welke kring is aan de gang om een gratis CD en boek voor de Schalkinderen van Maastricht samen te stellen? Dit om het dialect weer beter bij de jeugd te krijgen. Meer nooit volg nog. Helemaal Los presenteerde hun nieuwe CD en liet de inkomsten gewoon naar de club over. De tekst van dit liedje is van Louis Kleermans, de grote single voor het goede doel. Ondanks gevaarlijkheid staat in een ster geschreven. Als je een droom toch met die tijd gaat vullen zal allemaal. Het is zo gewoon. Arno Hameers heeft een leuk duet opgenomen met zijn vriend Run door het leven. Met z'n tweeën door dik en dun, met van ik voor even. Al die jaren echte vreugd. Roy Willems kwam weer met een swingend pleetje uit met de naam D&D. Met een scheefkinderboete in verband met haar Ahoy optreden. Van dit evenement staat een verslag op mijn site. Een van de nummers is Dat heb ik die geloof. Als te bang bent wat het leven brengt en die toekomst aan een draadje hinkt, is er iemand die ondicht denkt. Dat heb ik dich beloofd. Als verdrietig weer eens wakker held. Niks meer is boven het leven veld. En een nieuwe CD ook van Roy van der Boer. Een van de 12 nummers is Het mooiste wat er is. Door Oris Torijnen, de kleine fijne, die moesten verkleinen. Het leven kan toch zo mooi zien, want vader Tiet heeft toch altijd wie. Ben hem heel de kwiet, en dan weer een spiet. Een leuke gevarieerde CD die ze in de bezit was hebben. Roy van der Boek stelt een gesigneerde CD beschikbaar voor een van de keepers van dit journaal. En speciaal voor haar stemmen tekenen over dit journaal. Klik op de leuk en de volgende keer over het journaal maken we TV. Dank je. Fabrizio heet je met een keur. Ja, daar richt weer de keurig goed die fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de frietenwagen maakt van alles klaar.
Het beurt is mijn groeter en mijn gekke reden, ja. En van Malston komt Stay Off van Jos Mennen en Vrienden. 13 lekkere nummers op een scheef. Ik dans met rijnelvlog en strookjeszon en loop op bloede voeten marathon. Ik grul mijn hoes voor een flatje met balkon, voor ene dag met dich. Ik schuf mijn carrière aan de kant, wil voor dich zingen. Ramsey. Deze hier kreeg tijdens de nacht van het Limburgs Leed de Jo Eerdersprijs jury. Proficiat. En heel een leuk clipje van hem. Goedenavond King, dit is Iglesias, Julio van vuil, want dat klonk je pas. Zeg ik zag die stoom in het discoleeg en ik vraag je, dieg maar een mijne weg. Beweegst die geer met de ganse lief, of stijst die stief die een heel uit wief. Want dat is wat ik zoek in een meidske wie stief. Vlampeper in de vod en een schoen gezien. Ben een liefde maar daar die vele race nog. Kiek die mee gewoon, rammel met die batsen. Rammel met die batsen. Monique en Jean moesten even laten huren tot Siemens Streek te neren waren. Veel Siemensstreekten neren, veel konden ze amuseren. Kom maar op met al die wien en weer. Dus amuseren doen we toch zo keer. Samen in een rij jaloers, trek je verder weer op boer. Wir sind Spitze heet een Facebook-actie en website-actie boost een kans maken op een hoeskamerconcert. Kijk naar hun Facebookpagina of site en download onderhand Schwan Pupje en doe met aan de actie. 6 oktober hebben Monique en Jean hun CD-presentatie in Dalen. En Ipsenhuis had je juist gezien in de vorm van de clipje bestreden neer. Ook 6 oktober de CD-presentatie van Neekje Pottevree. 7 oktober gaat Katje Lekker de Weers met haar medeltreffen en CD-presentatie. Amuseer u. 20 oktober de eerste CD-presentatie van Comsie Comsa. Leuk om te huren. Niet leuk om te huren, 27 oktober het afscheidsconcert van de Fiestas. Monique Biesmans, Twitter John Koenen, Leni Adriaans, Gebranco Renard, Meester Martin, Louisa, Katja, Andy Kronenberg, Patrick van Neekje Pottevree, Roy van Jan, Rian Pasmans en Ron Gillissen. Proficiat.